Goedemiddag, geachte aanwezigen, ministers, districtscommissarissen, kolonel, leden van het korps, geachte media. Welkom bij deze spoedconferentie in verband met het tragisch incident dat zich maandag 20 november heeft voorgedaan in het Matawai-gebied. De clusterministers, USPOL, Defensie, ROS, Nationaal Leger, KPS en het NCCR, die zullen u informeren over de acties die zijn ondernomen in deze kwestie en hoe nog verder. U bent dan daarna in de gelegenheid om vragen te stellen. Ik geef dan nu het woord aan de minister Justitie en Politie. Alsjeblieft, minister. Ja, conferentier, dank u wel. Collega's, voorzitter NCCR, DC's, directeur medische zending, leden van het Korps Politie Suriname, belast met coördinatieactiviteiten in het rampgebied. Dames en heren van de pers, u, kijkers en luisteraars, welkom. Laat mij beginnen met de Surinaamse gemeenschap, Surinamers in en buiten Suriname, te condoleren. Laat mij ook dank zeggen aan de vele condolences, bemoediging, steunbetuiging en sympathie die nationaal, maar ook internationaal aan de Surinaamse gemeenschap is betoond. Het is ook aangegeven waarom u vandaag hier bent. Namelijk dat wij als overheid met de verschillende diensten u informatie zal verstrekken over de mijnramp die gebeurd is op 20 november. Een heel tragisch ongeval voor Suriname. Laat mij in deze de inzet van de veiligheidsinstituten noemen. De inzet van NCCR, het Korps Politie Suriname, leger, defensie, maar ook de Fransen. Er is een Franse team bezig geweest. Na het verzoek van de regering heeft de Franse overheid spontaan gereageerd en binnen 12 uur was er een Franse ploeg hier, een calamiteitenploeg, om ons te ondersteunen bij search en rescue werkzaamheden. We hebben tot nu toe zijn er 14 lichamen geborgen en daarvan zijn al 12 geïdentificeerd. Er was één gewonde die naar de stad was vervoerd voor medische hulp. Die is jammer genoeg komen te overlijden. Laat mij ook gelijk bedanken de burgers, de collega's, parknokkers die ter plaatse waren en dus deze lichamen hebben geborgen. Dit is gepaard gegaan natuurlijk met ook gevaar voor eigen leven, want er is nog steeds instortingsgevaar op de site. We moeten oproepen om de orde en veiligheid, rust te bewaren. En dat is een aangelegenheid natuurlijk voor de politie, bijgestaan door militairen. Het onderzoek met betrekking tot wat zich daar heeft voorgedaan, staat onder leiding van het Openbaar Ministerie. En het Openbaar Ministerie heeft ook een officier van justitie toegewezen om het geheel te coördineren. Laat mij aangeven dat vanuit het Korps Politie Suriname belast is de afdeling Kapitale de Lichte gevestigd op Nieuwe Haven. Dus in geval
familieleden, nabestaanden vermist te hebben, in geval ze zich opgeven om lichamen te identificeren, kunnen ze zich aanmelden bij de kapitale delicten. Maar de basispolitiezorg in elk district zal ze sowieso opvangen en doorverwijzen, dus in hun respectieve districten. Ten aanzien van medische hulp zal de directeur van de medische zending straks het woord krijgen. De DC's zullen ook aan het woord komen. Laat mij uitdrukkelijk dank zeggen aan de Franse ambassadeur, de Franse overheid, en ook de teamleider Antoine Kerry-Tault voor hun reactie. Ze hebben gelijk gereageerd, ingespeeld en echt met alle materiaal zijn ze afgereisd naar Suriname om die ondersteuning te verlenen. Ze waren ook uitgenodigd om hier met ons te zitten, maar vanwege een internationale evenement waaraan ze moeten deelnemen, is het dus niet gelukt om ze hier te hebben. Misschien het verzoek dat ze eventueel ook adviseurs laten, maar u weet, deze mensen, het zijn specialisten en ze treden ook als één team op. Laat mij aangeven dat eigenlijk deze calamiteit ook heeft ons dichter bij elkaar heeft gebracht en dat we ook de uitnodiging hebben dat ook onze mensen, NCCR en andere diensten, getraind zullen worden in de aanpak van soortgelijke incidenten. We hopen niet op meer, maar wanneer er iets gebeurt, moeten we dan toch wel zeker voorbereid zijn. Vanuit deze plek wil ik nogmaals de oproep doen om aan de parknokkers om het gebied te verlaten. De werkzaamheden moeten doorgaan. Het borgen van lichamen, in geval ze nog onder het puin liggen, moet gebeuren. Maar dat moet in een veilige omgeving gebeuren. En we roepen hier, ik roep hier, een ieder op die zich nog daar ophoudt om het gebied te verlaten. Deze oproep is ook gedaan gisteren door de vicepresident in een voicebericht die hij heeft in de eten doen gaan. En echt, ik roep de mensen op om zich hieraan te houden. Het is voor uw eigen veiligheid. Het gebied is ook onveilig verklaard. En nogmaals, gaat u vandaar. Laat het niet zo ver komen dat de veiligheidsdiensten u vandaar moeten verwijderen. We willen niet nogmaals meer trauma's oproepen. Voor mij denk ik dat het dat is geweest. Ik vraag mijn collega's om daar datgene wat ik eventueel zou hebben gemist, dat ze dat aanvullen. Ook van harte goedemiddag van mijn kant. Ook mijn medeleven en sterkte aan de hele Surinaamse gemeenschap, maar in het bijzonder aan de familieleden en nabestaanden van de slachtoffers die er zijn in deze ramp. Ik wil alleen aanvullen dat op een gegeven moment er een aantal processen gaande zijn als er zo'n ongeval en ramp zich heeft als een ramp zich voltrekt, dan is de eerste focus hulp bieden, zoeken naar overlevenden en medische hulp bieden. Tweede is borgen van lichamen, kijken of er slachtoffers zijn gevallen, borgen van lichamen. En dat proces is nog gaande. De lokale bevolking heeft zelf, de lokale mensen hebben zelf geborgen, maar op dit moment weten we eigenlijk nog niet hoeveel mensen vermist worden en hoeveel daar onder de modder liggen. Dus dat proces moet nog met de nodige zorgvuldigheid gedaan worden. Maar daar zal het hoofd van de NCCR, de directeur NCCR, daarop ingaan. Wat voor ons betreft als Defensie, dat we ondersteuning geven en dat we samen met de, eigenlijk,
De DC's proberen zoveel mogelijk aanwezig te zijn, omdat het rechtsgevoel daar enorm geschokt is. Het veiligheidsgevoel is aangetast. Dus wat ons betreft zijn we daar echt om zichtbaarheid en veiligheid te verhogen en mensen te ontmoedigen, maar ook interactie met de lokale bevolking als zodanig. Dat is wat ik alleen wilde toevoegen. En dan wil ik eigenlijk NCCR vragen. Of collega, minister Ero. Ja, ook van mijn kant een van harte goedemiddag aan ieder hier aanwezig vandaag. Ik wil ook mijn medeleven betuigen aan de gemeenschap. Maar in het bijzonder natuurlijk de mensen van het Matawai-gebied, de mensen van het district Brokopondo. Heel veel sterkte wens ik u allen toe. Vanuit het ministerie hebben we dus, behalve dat de districtscommissarissen van Brokopondo en van het Matawai-gebied, de heer Wojanski en DC Mendelssohn, afzonderlijke gesprekken hebben gevoerd met het traditioneel gezag, hebben we dus gisteren ook een gesprek gehad met beide gebieden, het Matawai-gebied en het district Brokopondo. En daar zijn we dus, hebben ook de gezagdragers aangegeven dat, dat ze graag willen dat de poknokkers het gebied ontruimen. En verder hebben ze ons ook alle ondersteuning aangegeven dat ze dus zullen meewerken. We hebben ook gevraagd dat ze ook een gesprek hebben met de jongeren in het gebied. Waarom? Omdat we weten dat, dat de emoties heel hoog waren in het gebied. De DC's waren dezelfde dag aanwezig. Tot 3-4 uur in de ochtend heb ik begrepen. En het was niet een makkelijke job samen met de militairen en de politie om de heren helemaal weer rustig te krijgen. Vandaar dat we dus ook traditioneel gezag hebben gevraagd om in te komen, omdat ze ook een bepaalde rol vervullen. En vanuit het ministerie zullen we dan ook samen met het traditioneel gezag werken om ook wanneer dus door de OM de lijken zijn vrijgegeven, om ook een gesprek aan te gaan of te hebben met de nabestaanden, om te kijken wat we gezamenlijk kunnen doen na een toestemming van de regering om samen dit probleem op onze schouder te dragen en uit te kijken naar een gedegen oplossing. Dat wilde ik nog even kort toevoegen. En ja. Dank u wel, collega's. Dan wil ik de directeur van NCCR, kolonel Slijngaard, het woord geven. Dank u wel, minister. Ook van mijn kant wens ik eigenlijk met nadruk te zeggen dat wij ons scharen achter de gevoelens die er reeds zijn van medeleven, zeker naar alle getroffenen. En uiteraard de waardering die ik daarbij ook wil uitspreken aan de mensen die actief hebben geparticipeerd aan het weghalen van de lijken, het terugbrengen van de orde en et cetera op de plaats van ongeluk. Ik zal straks heel kort nog even daarop ingaan wanneer ik ga praten over de next steps, wat gaat er dus verder gebeuren hierna. Maar het begon voor NCCR met een telefoontje die ik kreeg van de minister van Justitie en Politie. En die aangaf dat er een situatie zich voordeed in het kleine Saramaka-gebied. En dat is in het concessiegebied van IAM Gold, waar dus een mijn vermoedelijk, er werd toen gesproken over een mijn, een gangen die waren ingestort. En op dat moment zijn wij dus van NCCR, hebben wij wat we te doen gebruikelijk de National Operation, Emergency Operation Center te activeren. En op dat moment hebben we toen ook wel contact gehad met onder andere DC Bonjasky, waarmee we toen vanaf dat moment samen zijn opgetrokken, samen vertrokken naar het gebied. Omdat het gebied is bekend gebied voor
enkele mensen, maar voor een heleboel van ons is dat een gebied dat niet helemaal bekend is. Dus zo zijn wij rond, ik dacht 5:00 in de middag, zijn wij vertrokken richting de plek des onheils. En we waren daar rond, ik dacht 8:00 s'avonds, misschien ietsje later dan 8:00. Toen de plaats des onheils was bereikt, toen was de situatie. En ik hoop dat de DC, als er iets is dat het niet helemaal goed verwoord is, zal aanvullen. Maar de situatie die daar werd aangetroffen was een hele grimmige situatie. En het was heel moeilijk om dus de orde weer te herstellen. Door, en dat moet ik zeker complimenteren, goed leiderschap van onder andere de districtscommissarissen die daar aanwezig waren. De commissaris Bonjasky en commissaris Mendelssohn. Is er dus geïdentificeerd wie de leiders zijn of wie de leiding van die als leiding kan worden aangemerkt. En op dat moment is er gesproken en de leider van de unit die heeft, of van de unit van de mensen daar, die heeft gesproken met de mensen en toen is er rust gekomen. Dus, en toen konden de autoriteiten hun werkzaamheden uitvoeren. Dus die situatie, dat is echt een situatie die waarbij eigenlijk het gevaar nog groter werd, zeker voor de mensen die daar zo waren om ondersteuning te bieden. Binnen een van de stelregels wanneer er in dit soort gevallen wordt opgetreden, is dat de veiligheid moet zijn gegarandeerd. En het is van belang om dit vast te houden, want ik ga straks, wanneer ik ga bespreken de komst van de Franse USAR-team, dat dit een reden is geweest waarom wij het Franse team niet 's avonds in het donker om 3:00 in de ochtend of 3:30 in de ochtend konden transporteren naar de plek des onheils. Dat we hebben moeten wachten tot de ochtenduren en tot de veiligheid weer established was. Want wij konden natuurlijk die verantwoordelijkheid niet nemen om de mensen daar naartoe te sturen in een onveilige situatie. Dus waarbij ze in een onveilige situatie hun werk zouden moeten doen. Nadat de lijken geborgen waren en de zaak gekalmeerd is geworden, dan kon het proces aanvangen van de lijken plaatsen in lijkenzakken en afvoeren. En ik dacht dat het ongeveer een 20 kilometer is, misschien ietsje minder, van de plek des onheils naar de main gate van Xijing. En 's avonds, u zult begrijpen, er is een vrij geaccidenteerd gebied met hele hoge bergen, hele steile bergen. En ik kan u zeggen dat u met een, als het niet met een terreinvoertuig met four-wheel drive en speciale banden, dan zal het zeer moeilijk zijn om die plek te bereiken. Zeker ook 's avonds. En de lijken die moesten dus worden getransporteerd. Daar heeft gelukkig een ondernemer zich garant gesteld met een speciale wagen om die lijken te brengen naar voren. En dat heeft in 2 tranches plaatsgevonden, want dat kon niet in 1 keer. Bij de main gate, bij de Xijing aangekomen, zijn dus de lijken geplaatst in lijkenauto's en getransporteerd naar Paramaribo. Het is al bekend dat toen waren er 14 lijken geborgen. Er is plaats op dat moment geweest voor 10 van de lijken. Die zijn afgevoerd naar het mortuarium voor academisch ziekenhuis. En 4 van de lijken die zijn afgevoerd naar het mortuarium van Pusa. En zo zijn dus, zo is toen het proces begonnen van identificatie, et cetera, et cetera. En dat is iets dus dat onder leiding van het Openbaar Ministerie plaatsvindt. Dus daarover zou ik niet meer kunnen zeggen, maar dus de mensen van de politie, die zouden daar hoogstwaarschijnlijk meer op kunnen ingaan. Dus tot op dat moment was dat de actie in de vroege ochtend. En ik moet zeggen dat wij toen begonnen zijn, toen kregen wij dus een bericht van dat er een Frans team zou komen naar Suriname.
Dat is een Frans USAR-team, USAR, dat is Urban Search and Rescue Team. En dat team is toen geland rond 3:00 in de ochtend op Sanderij. We hebben ze toen opgevangen en vanwege de gevaarlijke situatie, die, tenminste de situatie die niet te overzien was, op de minesite, hebben wij toen besloten, en met medewerking van het leger, om de Fransen onder te brengen in de Membrebuku-kazerne, in de BBZ, Bosbivak-Sanderij, zodat wij het van daaruit als een soort kleine basis zouden kunnen opereren. Wat ook is gebeurd, de volgende morgen is dat team vertrokken richting, vanuit BBZ richting Mindside. De Fransen hebben toen zelf gezien hoe de situatie in elkaar zat en die waren het bij de debriefings, hebben ze dus aangegeven dat ze het volledig, achteraf dus, volledig eens zijn met het besluit dat toen is genomen om ze niet direct naar de mindsite te brengen. Want ze zouden toch daar aangekomen niets kunnen uitvoeren. Dus de mensen zijn de volgende dag bij daglicht en ik dacht dat ze, toen ze daar aankwamen, de situatie hebben bekeken. En op dat moment hebben ze dus gezien dat er met betrekking tot search and rescue, dus SAR, dat er voor hun niet zoveel meer te doen was. Wanneer dat zo is, in samenwerking met de het Surinaams team, want ik blijf zeggen dat wij in Suriname ook een search and rescue team hebben, en we hebben in gemeen overleg, is er dus gesproken over wat gaat er gedaan kunnen worden, wat kunnen zij doen. Ze hebben gezien en ze hebben geadviseerd om een aantal zaken uit te voeren. Maar die operatie van search and rescue is toen overgegaan in een search and recovery operatie. Dus dat wil zeggen dat je bij search and rescue is snelheid van belang. Maar bij search en recovery is snelheid niet meer van belang, maar dan is het een situatie waarbij we dus gaan kijken naar wat is de beste wijze van aanpak en de meest veilige wijze van aanpak. En dat is het proces waarin we op dit moment zitten. En daar zullen wij dus samen met actoren als Xijing, uiteraard de politie, het leger, et cetera, zullen wij dan een operatie starten om mogelijkerwijs de geruchten die er zijn met betrekking tot nog 4 mensen die eventueel nog niet zijn geïdentificeerd of nog niet als vermist zijn opgegeven, dat wij gaan kijken als daadwerkelijk deze mensen onder het puin nog te vinden zijn. En dat is dus iets dat waar de planningen op dit moment bezig zijn. Op grond hiervan heeft het Franse team bij de debriefing sessie, het is dus zo dat wanneer die mannen gaan, worden ze gebriefd van dit is de situatie, dit is wat je gaat tegenkomen en wanneer ze klaar zijn, dan komt er een debriefing. Wat heb je gezien, wat stel je voor? Bij deze debriefing sessie, zowel operationeel in het veld, maar later op NCCR en tot vanmorgen op het ministerie van Justitie en Politie, heeft het Franse team aangegeven dat zij met betrekking tot het mandaat dat ze hadden, met betrekking tot search and rescue, dat dus is afgelopen en voor hun eigenlijk wordt voorgesteld dat hun operatie hier als beëindigd wordt beschouwd. Dus dat is door de regering ook aangegeven, dat als zij dus zeggen van luister, wij zeggen dus dat het voor ons niet, wij hebben geen search en rescue operaties meer hier, dat dan vanuit Suriname de nodige stappen zullen worden ondernomen om hun operatie te beëindigen. Maar het Surinaamse deel van de operatie, en dat wil zeggen dat die recovery, dat dus nog doorgaat zoals ik dat zo net ook heb uitgelegd. Even kijken als ik nog iets heb. Ik denk dat ik wat dat betreft mijn deel van NCCR daarmee zal ik kunnen beëindigen.
Er is nog een ander deel, maar dat is dus iets dat eventueel nader nog besproken moet worden. En dat heeft alles te maken met vanwege de situatie. Is het zo dat er coördinatie moet plaatsvinden? En die coördinatie is dus goed als wij als land weten hoe dat coördinatiemechanisme wordt opgezet. Maar dat is iets dat we in een later moment zullen afspreken. Ik wil het hierbij laten, minister. Dank u wel. Ja, dank u wel, kolonel. Dan moet ik directeur voor medische zending. Directeur teka word. Omdat in een heersandisie, nou een noodgeval, nou een noodsituatie, en asandis brokos ma ati. Daarom ik ano welukus ma fu dressis ma nomo of zo, maar eigenlijk as shock, sadens ma de ining, as lak kon hard aan. Dus dan ga ik de directeur aan het woord laten. Ja, ik dank u wel, minister. Ook ik groet vanuit mijn positie als directeur van de medische zending. En als medische zending we kepina aan alle den sama die getroffen aina hier gebeuren ja zo. Achali. Maunabi epifing. Dus daarom lek medische zending we kepina aan alle den familie. Kompe, mati. Voor alle de samadhi last libi. Medische zending in haar verantwoordelijkheid om eerste lijns gezondheidszorg te brengen voor gebieden in het binnenland wordt vaker geconfronteerd met dit soort rampen, ongevallen, onheil, calamiteit. En de structuur die we hebben bij de medische zending is dat vanuit de polykliniek het team dat daarvoor verantwoordelijk is, psychosociale hulpverlening, geeft dus aan de gemeenschappen, aan de getroffenen. En dat is dus de normale gang van zaken, omdat we vaak genoeg hiermee geconfronteerd worden. Soms is het een verdrinking, soms is het een event van grotere omvang. In dit geval is het een event waarbij de hulp vanuit de poli aangesterkt moest worden. En dat hebben we dus gelijk opgepakt. Toen wij begrepen de tweede dag dat er een ramp is geweest in het gebied, hebben we dus onze polikliniek op Bronsweg in stelling gebracht. En we hebben gezegd, het is van een bepaalde omvang. Dus de medezending heeft gelijk de hulp ingeroepen van een aantal diensten in nauwe samenspraak met het NCCR. De medezending heeft dus hulp gevraagd van het Psychiatrisch Centrum Suriname, hulp gevraagd van het Surinaams Rode Kruis, maar ook hulp gevraagd van het ministerie van Volksgezondheid. Wij, als vier instituten, hebben dus een team vastgesteld om hierop een plan te maken en op adequate manier te reageren op deze calamiteit. De doelgroep van ons in dit geval is dus in eerste instantie wat we geïdentificeerd hebben, de directe familie van de slachtoffers. Twee personen die direct betrokken waren in het gebied, een deel daarvan is waarschijnlijk nog in het gebied. Maar ook de gemeenschap over het algemeen, want het is een calamiteit van een bepaalde omvang en het treft de totale gemeenschap. En daarnaast denken we aan de first responders, dus mensen van de politie, mensen van onze brandweerkorps, maar ook zorgverleners en militairen. Dus dat is vooralsnog de doelgroepen waarop we ons richten. Daarnaast hebben we human resources in stelling gebracht. We hebben dus deskundigen van het PCS, de medische zending en het Surinaams Rode Kruis bereid gevonden. Op dit moment zitten we op een totaal van 30 tot 35 mensen die in stelling gebracht zijn om de psychosociale hulpverlening aan te pakken. Ik moet aangeven dat onze hulpverlening op dit moment fysiek
zal zijn. Dus de groepen die hulp verlenen zullen niet alleen vanuit de polykliniek van Bronsweg opereren, maar ze zullen ook beschikbaar zijn in Paramaribo voor onder andere wanneer de lichamen beschikbaar worden gesteld om daar de familie en de betrokkenen op te vangen. Vooralsnog zitten we nog op het team van Bronsweg, aangesterkt met iemand van PCS. Maar vandaag of morgen vertrekt dus een versterkt team naar het gebied om ook nog de mensen te hulp te bieden. Ik wil eindigen met een oproep naar onze gemeenschap, omdat mensen die getroffen zijn door dit soort gevallen zich niet altijd zelf aanmelden. Dus daarom het beroep aan onze gemeenschap dat in geval u iemand kent, u iemand ziet die psychosociale hulpverlening nodig heeft met betrekking tot het ongeval, dat u gelijk onze groep contact. Op dit moment zijn we bezig een communicatiesysteem op te zetten. We hebben nog geen nummer om vandaag door te geven. Maar heel binnenkort, vandaag of morgen, krijgt de gemeenschap een nummer waarop gebeld kan worden, zodat we op een adequate manier kunnen reageren op deze voor ons onsmakelijke situatie. Ik wil bedanken omdat de gemeenschap ons enorm heeft ondersteund, maar met name het traditioneel gezag waarmee we altijd opereren. Omdat vanuit een calamiteit en vanuit de polykliniek het traditioneel gezag altijd samen met de poly optrekt in de eerste opvang van de mensen. Dus ik wil sowieso het traditioneel gezag bedanken. Ik wil ook nog aangeven hoor, dat wij als organisatie, medische zending, beschikbaar zijn via onze telefoonnummers, maar ook rechtstreeks voor de mensen van Bronsweg en omgeving om te alle tijden hulp te geven. Ik wil minister voorlopig daarmee voorstaan en als er vragen zijn, dan kunnen we daarop ingaan. Ja, directeur, dank u wel. Dank u wel. Dan wil ik de politie aan het woord laten. De DC? Ja, dan wil ik de DC's aan het woord laten. En dan de... Oké. Zo, goedemiddag van mijn kant. Van deze plek uit wil ik mijn medeleven betuigen. Mijn welgemeende condolences aan de totale samenleving van Suriname. Maar in het bijzonder de Maron-gemeenschap van respectievelijk Brokopondo, Sipaliwini en Marowijne. Met het tragisch ongeval die zich heeft voorgedaan in het Matawai-gebied. Ja, alles is al zo'n beetje gezegd, maar het is namelijk zo van dat wij als DC's als taak hebben om alle overheidsverrichtingen in onze beheersgebieden te coördineren en te controleren. En in termen van dienstverlening, ja, zijn wij in samenwerking met verschillende instanties om daar waar er naar wordt gevraagd onze dienst te verlenen. En de samenwerking die is neergezet de afgelopen dagen tussen de politie, NCCR en wij als DC's, wil ik mijn dank uitbrengen aan deze instanties voor het begrip voor elkaar, vooral de politie. Als eerste heb ik aangeklopt bij de politie in mijn district en met mijn collega DC hebben wij ook in contact getreden met NCCR en de nodige stappen zijn toen genomen.
Gisteren was er een meeting, ja, samen met de gezagdragers bij de vice-president en de ministers. En de dag daarvoor moesten wij als DC's afzonderlijk vergaderen met het gezag binnen onze gebieden. Ik heb gekozen voor het gezag van Brownsweg, omdat dat het grootste leefgemeenschap is binnen mijn district. En een groot aantal jongeren van dat dorp die ontplooiden ook activiteiten in dat gebied waar het ongeval zich heeft voorgedaan. Wij hebben samen met medische zending ook die meeting bijgewoond, voorgezeten, waarbij er een traumateam, ja, bestaande uit vertegenwoordigers van PCS en medische zending en ook en Surinaamse Rode Kruis, ja, hebben wij de gemeenschap, zeg maar het traditioneel gezag daar toegesproken voor de hulp die nodig is voor mensen die trauma van dit tragisch ongeval hebben overgehouden. En het is gebleken van dat er werkelijk behoefte is. Ja, want er zijn tal van voorbeelden die naar voren gebracht kunnen worden. De medische zending weet het ook. Maar nu is hoe we verder moeten. Ja, de vraag vanuit de gemeenschap aan mij, aan ons als DC, is wat nog gaat gebeuren. En de minister heeft het heel mooi verwoord, NCCR ook. En wij als DC's wachten op dat stukje beleid dat zal worden uitgestippeld. Om dan op ons niveau in de districten sturing daaraan te helpen geven. Want daarvoor staan wij, daarvoor staat bestuursdienst. Dus wij moeten sturing helpen geven aan het beleid of het bestuur dat wordt uitgestippeld. De nationale rouwdagen zijn uitgeroepen vandaag en morgen. Ook de gemeenschap van Brokopondo die heeft planning om morgen iets te doen in het district. Maar ze zijn nog bezig zaken te organiseren. En zodra die zaken zijn beklonken, zullen die officiële bekendmakingen naar buiten komen. Ik kan even zeggen van dat men van plan is om morgen een stille loop te organiseren in Brownsweg. Ja, samen met de andere actoren daar. En voor nu wil ik ook een oproep doen. En dat ga ik in het Saramakaans doen of in het Oukaans. Ja, metike afvrijheid voor aangelegenheid, ja. Voor doen beroep na ding heren, ding die ontplooien activiteit. Na Amein, in het Amatawai gebied, misef ik dat ze, maar ik ben niet, maar ondanks dat ik niet ben, ik gevaar. En in het Libisma, die lang is ook een PCD-bele, iedereen wil ook die je veiligheid naar nummer 1. Ja, dat awansani die je noem poti awansi, te je doen wil ook. Dus we doen, ik doe een beroep. Tap de heren die de in een gebied te keer op keer een beroep doen. De minister Sefi doet een beroep. Meke de heren trekken terug uit dat gebied voorlopig. Want luko ontrangen aan de voel wil ik libisma effeti voor talibi. En laat staan, if you is je gevaar bloot naar je visie en toch je go uitdaging dat aan, dan ja. I sorgu di moro problem en nono de u de fesa problem. Mi ketaken ook tu asama katongo mita doan beroep a hi de here data employ activiteit a di main ka di gama kei pasa. Mita doan beroep a onu liba met alle respect, want de gemoederen zijn verhit. Wij hebben de geluiden opgevangen ter plekke dat er
moeilijk is om te communiceren, ja, voor ze communiceren koude. En met dat doe die beroep, aan die liba, voor ze trek de zeepoe aan die gebied before. Be die galant die doe hen ook aan die fasie, want die onderzoek naar kabayeti scoutu, abi wan pisi woko udoen aan de soyeti. Ja, NCCR samen met de auto-instantie hebben we een beetje ook gedaan aan de society. Want vermoedelijk uit je geluiden, dat is dat we een kan, dat is dat we ja, slachtoffers deed. Maar zo dat je ze met dat taki en ook die ruimte dat land bij land doen we ook aan die fase. We zijn ook aan de informatie. Tot daar. Ja, heb ik een bijdrage mogen leveren aan deze persconferentie. En ik besluit hiermee. Ja, goedemiddag van mijn kant. Ook mijn condolences aan de nabestaanden. Ze hebben alles bijna gezegd. Dus het enige wat ik wil benadrukken in het Okaans is om een oproep te doen bij de poknokkers om het gebied te verlaten. Dimbala fumi angasisa di jenya gebied. Leteke fami kolega takia minister sefi betakentu. We begi ugantangi fu kang komotona pesigiwi. Bika uwe ye so taki, akang taki samajai nya peshete, na undo doti deete. Ma wapoi taki samajai peete, sonde waino wafende kan sudwa woko, fu luku efu tawanja peete. Ma efu jape da ye woko, ete, da de samadimu kondwa woko, fu luku efu tawanja peete, da de naupoi dwa woko. Adat meke we duwa opurupa utapu taki gantangi, we beg you for sa fika pesigi de lanti meke lanti sa lukusa kadu fu den tabala fu du taki wasabi fu den japete fu sa meke moiti enku fu sa fende den e fu den japete enke fa ofende den di u fende chai kwa fotokaba dana oprob den bewani duete DC Medelson, DC Boyanski, Miegi Ugan Tangi. En voorzien me die appers aan mogelijkheid voor actie vragen. Nogmaals, ik wil een tekje moment ja. A condoleance, Samie Taki, die ala den gaman, den ede kapitein, den basia, uman basia, man basia, ala den foluku, san lasisama, den konde san lasisama. Mie kondolero anga alasia so a hebi futu a hebi en mie godo futaki ook tutaki den balanga den sa sanjainya habitanda den porok knockers den sa sanjanda anga den hostel we aksio anga la lespeki fashanga la saka fasi mie aksio mie begio taki u komoto yo fosi meke lanti woko woko japete fudo a denki de taki kande sama jaundo aundo do chapete umwoko ungwapyanga anga swarmatil fukimia doti taki ukansi sanja undo ape dus anga la saka fashanga la respeki me akshu fuye a opropen fulanti gantangi fu dan wil ik verder overdragen. Dank u wel minister, dank u wel leden. De pers die mag daarbij de microfoons een vraag stellen. Houd het even minimaal op 2 vragen per persoon. Stelt u zich voor en geeft u aan voor wie de vraag bestemd is, alstublieft. Lewin, voor de ware tijd. Aan de minister van Justitie en Politie. Er is bij de eerste informaties aangegeven dat er een tijdje terug, ik dacht in oktober, de mensen al daar waren en dat Sijing dus de overheid heeft ingeschakeld. Mijn vraag is, kunt u aangeven wat toen gedaan is qua de veiligheid, wat de positie is van orde en goudsector daarin is geweest
en wat de en ook de positie van de vice-president die belast is met die orde in goudsector. Dus het is een beetje een driedelige vraag. Eén, wat is gedaan toen de overheid is gevraagd en welke veiligheidsmaatregelen zijn getroffen dus? En twee, wat is de positie van orde in goudsector met daarin dat van de vice-president die belast is met die ordening? Gaat u direct beantwoorden of straks? Eerst alle vragen? Oké. Okay. Volgende mag de vraag stellen. Antwoord. Graag. Gaat uw gang, minister. Ja, meneer Lewin. Dank u wel voor duidelijke vragen. Laat mij zo beginnen dat ik inderdaad wel de politie... ik denk in de eerste week van oktober, ik weet het niet precies, trouwens de politie is hier. Als ik die informatie tekort kom, dan kunnen ze even ingaan voor mij. Er is een ontruiming geweest en vervolgens zijn de mensen weer naar het gebied getrokken. Ik ben samen met de vicepresident ben ik mee gaan oriënteren in het gebied nadat de ontruiming heeft plaatsgevonden. En de mensen waren ook weer daar. Er is toen, ik heb vergaderd met het management van Rosabel Siging. En daar zijn er afspraken gemaakt, welke ik heb overgebracht naar de president en de vice-president. Je keek naar de mogelijkheden voor de mensen om iets te verdienen. Voor velen van zijn mensen die werkloos zijn, die geen job hebben, die geen huisvesting hebben, die te maken hebben met sociale uitdagingen. Het is een moeilijke sociaal-economische tijd die we doorstaan. En vervolgens is er op 20 november, in de ochtenduren, dus morgenuren, 20 november, dus de dag van deze ramp, is er onder leiding van de vicepresident vergaderd met de mensen van Siging. En er zijn afspraken gemaakt over hoe we deze case verder zouden aanpakken. Zouden we een gedoogbeleid daar hebben, daartoe staan. Maar dat zou na afstemming met Siging moeten gebeuren. Want je wil dat de mensen in een veilige omgeving opereren. Jammer genoeg is het er niet van gekomen. En ik denk na 4 uurtjes na deze bespreking heeft deze ramp zich voorgedaan. Laat mij aangeven dat de politie optrekt met de ordening goudsector. De afgelopen weken, dagen, heeft de regering het besluit genomen om voor wat betreft de ordening van de goudsector en de dienst met de gelijknamige naam, dat ze haar werkzaamheden uitbreidt. En uitbreiding met justitie, met de belastingdienst. In ieder geval een complete heroriëntatie, herinrichting van de ordening goudsector. En de ordening, het besluit is genomen door de president, dat dus de vicepresident daarmee is belast. En dat is zijn rol, dat is de rol van de vicepresident in deze, om dit project te trekken vanwege de regering. De eerste afspraken waarover u het heeft, kunt u ons informeren wat die afspraken zijn geweest? Dus tussen voor 20, dus na de eerste keer. Dus niet op 20 november in de ochtend, maar de eerste keer dat de afspraken zijn gemaakt met Siging. Wat waren de afspraken en wat is van die afspraken terechtgekomen? Dat zeg ik u. Dus de afspraken zijn niet uitgekristalliseerd. En
we zijn bezig te praten om bepaalde maatregelen te treffen. Sowieso dat eventueel de mensen geregistreerd moeten worden. Dat er een veilige omgeving moet zijn. Maar we zijn er niet aan toegekomen om deze afspraken concreet te maken en ze ook te implementeren. Dus tot daartoe zijn we gekomen. Volgende vraag. Ja, Iwan Brave, in dit geval correspondent van Trouw. Meneer Amoksi, de vraag is, zijn de Surinaamse autoriteiten überhaupt in staat om dit probleem te beheersen? Het veiligheidsprobleem. En wat er op deze speciale locatie ook gebeurd is, er is toch vanuit Xi Jinping toch wel een paar keer aan de alarmbel getrokken. En toch kon het gebeuren dat er 15 slachtoffers vallen. Kijk, ik begrijp dat je niet het hele Surinaamse gebied kan bewaken. Maar die specifieke plek, ik ben er zelf geweest. En is geen achteraf praten, maar als je dat gewoon die situatie ziet, dan zie je gewoon dat het een echte gevaarlijke plek is. Hoe komt het dat je toch niet op dat stukje, ja, dat gewoon handhaafde. Dat was het. Laat mij aangeven dat deze uitdaging niet alleen van Suriname is. Vanaf ik minister ben, is er altijd contact geweest met eerst Roosevelt en nu met Xi Jinping om de situatie constant te monitoren. Er zijn altijd, als we bijvoorbeeld gaan, Royal Hill, waar de maatschappij nu opereert. Op dit moment zijn er porknokkers daar in die mijnen. Dus het is een constante probleem en deze uitdaging kennen deze maatschappijen ook. Er is een MOU met de maatschappij en de politie is ter plaatse, de militairen ondersteunen ook, dus er is een taskforce. En deze taskforce is op de main site zelf. Toen er is geschreven naar de regering, naar mijn is naar de president en de president heeft het dan naar mij doorverwezen, is er dus door de politie zijn er oproepingen geweest voor de mensen, aan de mensen, de parknokkers, om zich uit het gebied terug te trekken. Een paar mensen zijn vertrokken toen en de rest die er nog was, daar heeft dus een ontruiming plaatsgevonden. Niet zonder schoonheidssprays om aan te geven. Daarna zijn de mensen dus teruggegaan en er is dus een moment geweest waarbij na de ontruiming het toezicht minder effectief is geweest. En juist in deze tijdspanne heeft dit stuk voorgedaan. Laat mij teruggaan naar 2010. En soms heb je als mens, als overheid, als autoriteit, heb je niet alles in de hand. Maar ook in 2010 was er een soortgelijke mijnongeval. Heeft zich een soortgelijk mijnongeval zich voorgedaan. Het spijt ons natuurlijk, we condoleren de mensen, maar sowieso kan niet gezegd worden dat er geen aandacht is geweest om dit te monitoren en het geheel, weet je, in goede banen te leiden. Dus je mag concluderen dat de overheid het probleem niet aan kan dus? Als het gaat om de hoeveelheid porknokkers die steeds teruggaan naar die plek. En dan als slot wil ik dan. Maar het grote probleem is dat er geen werkgelegenheid is voor deze jonge mannen. Dus mijn vraag is, tegen die achtergrond, dan is het gewoon wachten op de volgende ramp weer. Of zie ik het verkeerd? Ik concludeer niet dat je het verkeerd ziet, maar ik zeg wel, het is een constante monitoring. Toch, het is een constante uitdaging. Vandaar ook dat de ordening goudsector in het leven is geroepen.
en eigenlijk een herstart zal doen, zodat de mensen geregistreerd worden, zodat eventuele kleine belastingen betaald worden op datgene wat daar wordt verdiend. Dus er komt een complete heroriëntatie op de werkzaamheden van de orde in goudsector. Ja. Heel kort toevoegen. We geven toe dat het een uitdaging is. Het is een complexe vraagstuk. En je moet ontzettend veel capaciteit hebben om permanent daar aanwezig te zijn. Je moet bouwen voor opvang van militairen, politiemensen. Je moet voeding regelen, je moet transport regelen. Daar heeft de overheid natuurlijk een eigen stukje verantwoordelijkheid. Maar ook de maatschappij. Wij proberen inderdaad, want een van de prioriteiten van de regering is om het productieproces van de multinationals niet te stoppen. Want dat is onze inkomstenbron in deze crisis. Maar door dit probleem wordt natuurlijk het productieproces ook bedreigd. Dus wij snappen, daarom hebben we eigenlijk een permanente detachering justitie en defensie. Militairen zijn daar. Maar het is inderdaad een omvangrijk probleem. En zeker met de crisis heb je niet voldoende middelen om in één keer daar te investeren, om zoveel capaciteit. We hebben begin van deze regeerperiode hebben we met de toenmalige het bedrijf IM Gold hebben geprobeerd om te omrasteren. Het hele gebied is geïnvesteerd. Maar het was binnen een dag weer doorgeknipt. En alle investering was meteen verloren. Dus het heeft te maken met een integrale aanpak waarbij mensen bewust gemaakt worden van de gevaren van het mijnen onder deze omstandigheden. En dat is een continu proces. Het is echt een proces waar mensen bewust gemaakt worden dat er andere mogelijkheden zijn voor ze en dat dit echt risico's heeft. Want het goud trekt aan en het is in één keer ook, weet je, als je vindt, als je succes hebt dan. Het tweede is dat we alternatieve werkgelegenheid moeten gaan creëren voor deze jongeren. Maar dat heeft ook te maken met een stukje herscholing, bewustwording, registreren. En de gebieden waar ze zijn, waar ze wonen, ter plekke werkgelegenheid. Dus het vraagt wel een integrale aanpak, maar het is een hele complexe vraagstuk. En ik denk dat je dus in één keer dit niet gaat oplossen. Het zal een termijn in beslag nemen. En zeker in een crisis heb je de middelen niet echt ter beschikking om in één keer, weet je, te investeren. Dus je moet proberen toch te ontmoedigen, want je kan het niet laten zoals het is. Je moet proberen als regering te ontmoedigen. Je moet proberen toch maatregelen te treffen. En tegelijkertijd hebben we ook de risico's. En die risico's hebben vandaag geleid tot dit ongeval. Dank u wel. Ja? Dank u wel, minister. Volgend medium. Goedemiddag, Ryan LaRose, Web TV. De eerste vraag is voor meneer Sleengaard. Met betrekking tot de werkzaamheden, is er een analyse gemaakt hoe lang het nog zou kunnen duren dat jullie bezig zijn in het gebied met de verschillende uitdagingen? Dan kijk ik dan niet alleen maar naar de weersomstandigheden, maar ook de uitdagingen met personen die op zoek willen gaan naar hun familieleden in het gebied. Ik ga deze vraag toch wel eens rantongen. Of laat me dit misschien ook vragen aan de tafel, dat we niet alleen maar Nederlands praten. We hebben het over een risicogebied en als een oma, een tante, oom die wil gaan helpen omdat er een neefje daar ligt of een zoon daar ligt, moeten zij ook kunnen begrijpen waarover we het hier hebben in Paramaribo. Te weet dat voor een probleem is voor de goudzoekers. En dat is denkbaar. De DCB herhaalde aan ook in een interview dat de meiwroken Tumsi Crosby naar Fotosena straat is. Een probleem is dat bekend bij de regering. Gralanti zei dat nu voor die ojerikba, voor die kisifjerikba om een boskopu dat als een nego boeng en nego geordend zou zijn nu, want nu een begin geval de, zou naar de verdere stappen in richting voor een ordening. Misschien kan ik eerst ingaan op jouw vraag en dan de kolonel aan het woord komt. En eigenlijk een vraag zij actie. Hij sluit aan boon naar tap een vraag voor meneer Brave. Luku, in de afspraak zijn we bezig naar een bedrijf.
En mij ook toestel voor drapetaki luku. Te wie leklanti op podens majaso. I moest abden kotak i moest bieden den wan alternatief aan. En mij tak nanga bedrijf tak luku. Je op wan community relations afdeling. Ko denk je ook toestaki. If wan score middelen. Make middelen vrij. Voor bijvoorbeeld. Lees maar opdrapen in de buurt. Als bijvoorbeeld ons maar een leren lassen, kotaki tratra uroko, of na elektricien uroko, of na gawasa uroko, tak in samenwerking naar lanti, tak we set den soort mogelijkheden die opdrapen, en taki, dens maar kan leren one vak, en kotaki efas maar kiezen taki jong e. Het is genoeg geweest, ja zo. Tak asma op een alternatief. Maar if asma no op een alternatief, dan ook kies ik geen trasani. In mijn advies ook toe, na een herinrichting voor ordening goudsector, een bemensing voor een commissie, mij stel voor ook toe tak een socioloog, maatschappelijke werkster. Omdat de smassa euroko in a goto, de afgezinnen ook toe, de sociale uitdagingen ook toe. Mijn kar eerder tak kan de smano ap osso, de smano ap uroko, maar ja, die tien lange vrouw voor zorgo, dat de krata sani kan play ook toe. Dat zijn allemaal uitdagingen die hierin ook deel zijn. En je moet ze ook adresseren als overheid. En de president staat erop, de vicepresident staat erop, dat inderdaad de ordening diep en breed plaatsvindt. Meneer Slijngaan. Dank u wel, minister. Ook dank voor de vraag. En laat me zeker... gehoor geven aan de oproep om ook Surinaams te praten, om ook een ander taal te praten. Dus, kom je start zo, en dat na, hoe lang het duurt precies, want de actie ben daar, hoe lang me praxeert dat het zo duur is. Mijn man geeft een zuiver antwoord wat dat betreft, omdat hij hangt af voor een aantal factoren. Maar, die mijn bedje mijn eerste inleiding met dat ik dat een proces, voor Godoro, een proces dat ben ik ba. Zou we doen nu, een volgende stap zou we doen nu, na dat we met afspraak onderling in teamverband zang en soort autoriteit of doe soort roken. En dat net op een mindset schreef je. En onder andere, want de eerste sani, want sansa uno no do, minimaal zijn de man voor uno sa ook doe roken dat in een situatie is onveilig. En onveiligheid in een schisso, bijvoorbeeld, sma het doet moeilijk, dan gaan de soort sanatie, maar in zijn ook toe, heeft een gevaar voor instorting en een gevaar dat dit nu is, dat we moeten zorgen dat de sanatie los op voor zich, fos u kan go door naar een asuku voor lichaam. Dus dat is de eerste sanatie. Dus de eerste sanatie zou we doen, en dat is ook een jepie van Oudu, onder andere voor Sijeng. Dat de man kan komen naar equipment, naar de soort sanatie, voor je punu, voor du auroko dati. Baga dati, dan was een eenheden go, voor go luku, if u kan fin lake of if at de noodzakelijk ete, voor du asandati. In a actie sa you do, ook to you actie, wel of ik maak een opmerking, pe itaki tak if smawang go suku lake. Dus mij wil adviseren dat smasrefi nog eens zoeken leek. Ja toch, want nog zo als aan het ja, wat heel trassant baga. Toch, dus want ik denk dat nono des makkan op vertrouwen dat u de bezig euroko voor zorgen dat if leek de ete en met dat aan dat naar nadruk, want u nog de zeker dat leek de ete. Want tweede pisi voor een onderzoek zou het doen, nono de na identificeer of de geruchten op een grond voor waarheid. Want als de geruchten op een grond voor waarheid, dat anders zijn dat die go door. Want eigenlijk een operatie, u kan verklaren operatie, een recovery operatie, tot als beëindigd. Maar omdat de geruchten de en u de bezig voor onderzoek van
daadwerkelijk de smasademantaki dat is vermist. Zijn die mensen daadwerkelijk vermist? De smannen die want repressie, et cetera, et cetera. Dus hij hangt af onder andere ook toe asan dat hij, dus informatie dat hij. En kom je met gebruik voor een gelegenheid, dus voor axisme, voor porasan uit de geruchten, Sani, maar heeft de maatschap dat je mee op wat lobby was dat dit dat of saktan dit dat het dat dus maar melden, bijvoorbeeld bij de politie, et cetera, van hey, luister, zo'n asma is vermis, zo af disna foto of disna een neem voor asma, et cetera, et cetera. Waardoor ik kan daadwerkelijk go op zoek naar asso. Het is een beetje een lang antwoord, maar ik denk dat ik dit van nodig voor Pika actie op deze wijze. Dank u wel. Wat is aanvullend dit? Zijn er registratie of om niet smaak is mankeri? Want we jaren voor smaak die kolas libi. Maar smaak die ook toe zaak is hebben mankeri in een situatie? Ja. Sami kan takina. Er zijn 14 lijken geweest, et cetera. Maar mijn actie, mensen van de politie of van... als die informatie bij hun bekend is, dat zij eventueel hierop antwoord zullen geven. Zo niet wil ik er best wel weer even op terugkomen. Met betrekking tot slachtoffers was er maar één en die is komen te ontvangen. Let wel, er kan zijn dat er meer slachtoffers zijn, maar die hebben zich dan niet aangegeven als te zijn slachtoffers van het geval. Ja, volgend medium. Goeiedag, ik zal het maar zo doen, want ik ben lekker kort. En ik ga het in het Nederlands doen, want ik ben dan toch niet zo machtig. Mijn naam is Amanda Pales van Key News. Goed, meneer Slegert, u heeft duidelijk aangegeven dat het nog niet duidelijk is hoe lang dit gaat duren. Echter zitten de goudzoekers dan met het probleem dat ze... geen geld of verdiensten hebben voor dat moment. En een van de opmerkingen van de locals was... toen wij zelf daar aanwezig waren, dat ze bang zijn dat de goudzoekers overgaan zullen naar criminaliteit. Is de politie daarop voorbereid dat dat zou kunnen toenemen, eventueel? En een andere uitdaging, vooral bij de DC's, is de spanning tussen de Matawai-gemeenschap en de Samaka-gemeenschap, omdat er een hele ruzie daar is ontstaan. Ja, er werden vingers gewezen, zij zijn de schuldigen, die zijn de schuldigen. Is daar intussen, is een beetje bekoeld, maar wat gaat traditioneel gezag doen en de DC's doen om verdere escalaties te voorkomen? Dus ik ga eerst ingaan op die vraag en daarna de DC het woord laten. Kijk, die uitdaging is er altijd, maar we hopen, we zullen zo snel mogelijk de ordeningsactiviteiten oppakken. Ten aanzien van de verdere aanpak, na deze persconferentie gaan we bij elkaar komen, NCCR, de clusterministers, de politie, de DC's, zodat er een werkverdeling komt. En dat we continueren, doorgaan om planmatig de zaken aan te pakken. Sijing zal zich ook aansluiten straks bij onze vergadering. Kijken naar hun medewerking in deze, opdat we zo snel mogelijk de werkzaamheden bij de mijn kunnen afronden. Dat we zaken kunnen afsluiten, formeel kunnen afsluiten van tot vandaag zijn we... klaar met het zoeken van recoveren van lichamen. En dat we dus dan over kunnen gaan tot andere maatregelen. Ik begrijp dit maar ook toe. En jouw vraag sluit ook precies daaraan. Tak, het is december straks. Is maar op money van nodig. En ja, zo, me doe een oproep. Voor alle dingen zijn we ook drappen. En als het ware, nou op inkomen de komende weken... Maar ik denk hoor dit schrijven. Toch, trafas idee. Sowieso gaan we mensen registreren. En de ondersteuning van het sociale zaken, dat ga ik ook bepleiten. Dat vindt precies in de komende weken, dat dinsma
even je pifulanti. Want sowieso na een situatie staan uno beforsi, maar daarnaast de plannen van de ordening goudsector, die plannen waren er al. Het moet alleen aan intensiteit, moet gewoon sneller aangepakt worden. Dan wil ik de DC het woord geven. Sarah Makanes en Mathieu Weijers. Ja, inderdaad. Ik zal het ook in het Sranantongo doen, zodat onze mensen het ook begrijpen. Inderdaad, want Jugu ontstaat tussen de Sarah Makanes en de Mathieu Weijers. Omdat in een Matawai-gebied, aan de Matawai's, maar kortom heel verschillende sma. En op een gegeven moment is op Tede Sanja vinden plaats, dan dat de emotie is hey, je vindt dat if je nobe doet dat, dat nobe opsa, if je nobe bouw een balkon, dat nobe opsa, instorten nobe de. En daarom maak elkaar een traditioneel gezag voor kona mindri se, voor kona mindri, voor tak nanga de jonge wang. In Funamku, Amatawai gebied, nanga a gebied voor Brokopondo. Omdat een moment ja, we hebben jugu van nodig. We hebben juist een samenwerking van nodig, dat de bondru kona wang, voor jepi, voor kampoer, de smafuno die den benoot toedapé in een gebied, if sma de ete. Dus vandaar, we actie a traditioneel gezag en a schrift deze, we doen telefonisch, a eerst a maandag, 20 november, hoe bereik een groot opperhoofd der Mathieu Weijers en gelijk als schrift die dat hij hoe doet een voicebericht go de deur uit vanuit het kabinet voor Agramang voor kaar de Mathieu Weijers komt tot rust en ook toe hoe tak nanga e de kapitein kapitein Finisi Henk Finisi voor probeer voor tak nanga de jongen voor Asara Makans gebied. Maar ik kapitein dat op het moment dat hij tussen a faya, op het moment dat hij in een gebied schreef, waardoor later in een commissaris voor Brokopondo, naar de tradignitaris taki en een afspraak meki tak voor karding kon tot rust en voor gezamenlijk voor pakken probleem op. Maar tijdens het rellen voor dit toe gebieden, de DCBD ter plaatse en ik denk dat ik bij Moro boend, omdat de BD ter plaatse voor Guam Chinchat Mofo Abra Apistor dati. Kan de Mikantjar op die verduidelijk ik even? Anego om Matawai Nanga Saramakans gemeenschap. I go am the Matawai Poknokers, nanga ding Saramakans Poknokers. Dat me bon chawap chi correct siko. Sorry. Kan ik daar even binnenkomen? U heeft uw vragen, ze hebben nog pakweg een kwartier. Ik heb nog één vraag. Kunnen die mensen die nog niet aan de beurt zijn gekomen eerst hun vraag stellen? En dan als er nog tijd is, dan kunt u. Hoor? Ik heb een toevoeging hoor, als antwoord. Ja, deze. De minister heeft het heel mooi gezegd, maar mi otaking famishing. Eigenlijk was spanning de ma jugu no de. En a spanning die de tussen ding belanghebbende. Ja, want if spanning bede, dat is de, dan gezagdragers voor Bronsweg nanga voor Amatawai gebied no bokos don taki. Ja? Dus a beroep die we doen in a meeting die mi hori, na leksang via a voice bericht sanduna de Matawai Jongwang, voor hoor de schrift rustig. Ook toen mij doe een beroep dat tap via de kapitein, dat ik de tak naar de Jongwang voor Brownsweg en omgeving. Ja, want als ik go om Oekemans, de kaart is een mooi woord, en de man Hosselman. En twee weken terug kan de Sranang be raken ook opgeschrikt door het feit dat Oekemans zoet wantrouwen kiri naar mijn voor Roosbel. Dat zijn de tafereelen die gebeuren op de goudvelden. Dus onderlinge strubbeling die tussen de belanghebbenden. Maar nog zozeer, zoals mijn collega Taki, aan Matawai gemeenschap, naar een Saramakans gemeenschap. Dat is het niet. Dank u wel. Goedemiddag. Ik ben Koman de West. En ik heb twee vragen voor minister Defensie.
minister, valt het niet te overwegen om de veiligheid van die site na het wederopstarten te verscherpen? Zeker na werkuren. En dan heb ik nog een vraag over veiligheid. Veiligheidstrainingen. Ik weet niet als u dat ook heeft gezien, maar evenals bij de offshore, dat je die training eerst moet doen, alvorens je op die site komt van offshore. Wat denkt u daarvan? Dank u wel voor die vraag. De veiligheid is, heb ik al uitgelegd, is heel belangrijk en dat willen we ook handhaven. Het enige probleem dat we hebben is de issue van capaciteit. Hebben we voldoende capaciteit, omdat het niet een kleine mijn, het is een vrij omvangrijk gebied. En als u daar bent geweest, ziet u al hoe gevaarlijk het is. Men gebruikt niet de normale wegen. Men zakt van verschillende kanten in de mijn. En om dat heel gebied af te grendelen, is een hele operatie. En het is iets dat miljoenen gaat kosten. En ik kan u zeggen dat we die capaciteit op dit moment niet hebben. Wat we wel doen, is dat we nu... En daarvoor al hadden we al een team daar ter plekke. We hebben posten daar. Zeker leger heeft 2 posten in dat gebied. Eigenlijk 3 posten hebben we in het Brokopondo gebied. 3 legerposten. Daarmee proberen we eigenlijk de veiligheid algemeen te handhaven. En in dit geval, na dit gebeuren, hebben we versterking gestuurd. Meer mensen gedirigeerd om de zichtbaarheid te vergroten. Maar ook de interactie met de lokale bevolking. Te hebben, zodat ze weten dat we er zijn en dat we preventief kunnen optreden. En met betrekking tot de training, kijk, competenties zijn heel belangrijk. En ik ben het helemaal eens dat we constant ook moeten blijven investeren in mensen, constant moeten blijven trainen. Ik hoop dat ik hiermee uw vragen beantwoord. Nog even iets doorvragen, minister. Valt niet te overwegen om met drones die omgeving te bewaken. Misschien is dat goedkoper. Ja, drones ga je een heel goed beeld hebben van wat zich afspeelt in de omgeving. Ja, dus u gaat heel veel informatie hebben. U kunt zien wat er gebeurt. Maar uiteindelijk wil je het handhaven. Dan moet je toch capaciteit hebben. Dan moet je fysiek mensen daar hebben. Die kunnen optreden, die kunnen beveiligen, et cetera, et cetera. En natuurlijk hebben we drones ook en we gebruiken dat, maar het is meer om informatie te vergaren en een zicht te krijgen op de situatie. Dank u wel. Volgende, alstublieft. Volgende. Even. Minister. Ja, eigenlijk ter aanvulling van het antwoord van mijn collega. Sowieso biedt dit ook andere mogelijkheden. We gaan straks praten met Sijing. En eigenlijk trainingen die ook hier nodig zijn. Eigenlijk crowd control trainingen. Hoe ga je om met menigte? Hoe beveilig je menen? Zijn allemaal trainingen. Die zijn specialistische trainingen. We gaan ook verder praten met het bedrijf. Om ook hiervan, er waren voorstellen. Sowieso gaan we hierop delibereren, met ze praten. Dat we toch wel meer zaken kunnen doen voor de veiligheid. En het bedrijf gaat ook een bijdrage leveren. Volgens mij gaan ze 2 voertuigen schenken straks. Maar nogmaals, we zitten erop en we zullen altijd het beste ervan maken. Dank u wel. Dank u wel. We gaan moeten afronden, dus ik zie nog 3 personen die nog een vraag niet hebben gesteld. U kunt het alsjeblieft verminderen naar 1 vraag per persoon.
En houdt u uw vraag kort en de antwoorden ook graag kort. Ja, Ganesh van Trishul aan de minister van Justitie en Politie. Minister, komt er nog van de officiële instanties een lijst met namen van de slachtoffers en tenminste de leeftijden, zodat die samenleving dan ook weet om wie het precies allemaal gaat? En de vicepresident maakte gisteren de opmerking dat ook de politie zelf moest liften naar dat gebied. Aan de ministers dus, zowel aan u als mevrouw Matura, beschikt de politie en ook Defensie over voldoende equipment, gelet op de situatie al daar. En mijn laatste vraag toch even stel aan de heer Genty. Heer Genty, u sprak over psychosociale zorg. Dat klinkt er allemaal zo deftig, maar wat houdt het precies in? Dat wil die samenleving weten. Ja, Vishmani Thomas van Suriname Herald. Aansluitend op zijn vraag, hoe zit het met de benzineproblematiek? Daardoor kunnen voertuigen niet rijden. Wanneer worden de lijken vrijgegeven aan de familie? En als we praten over zichtbaarheid, mevrouw Matura, we waren in het gebied dinsdag geen grijs nog groen te bekennen. Je kon gewoon op het plant vrijlopen. Er was maar aan een gele lintje daar beschikbaar. De mensen waren nog bezig met hun werkzaamheden. Mensen waren bezig nog hun eten te koken daar. De verschillende plekken, men is gewoon vrij nog bezig daar wanneer u praat over zichtbaarheid. Dus is er erg concreet wel afgesproken voor beveiliging daar? En waarom nu pas een persconferentie? Het geval heeft maandag plaatsgevonden. We hebben geen informatie van de overheid gehad. Nog een concrete persbericht van de KPS, en dat is pas dags daarna. We moeten alleen een kleine statement horen van de overheid in het parlement. We moeten tastende informatie, terwijl het ging om een groot incident. Waarom nu pas? Wat Clayton, STVS, de imati barba ebron in begin na die view. Aansluitend hieraan wil ik aangeven dat de focus nu ligt bij kleine Saramaka, maar we weten allemaal dat er op andere gebieden in Suriname, in het binnenland, ook aan kleinschalige goudwinning wordt gedaan, illegale kleinschalige goudwinning. Heeft de regering dat al in kaart gebracht en om ervoor te zorgen dat er niet wederom een andere ramp gebeurt, dat die plekken in feite gesloten worden? Dat is één. Twee, met uw toestemming. Laatste. Hebben jullie in kaart gebracht hoeveel porknokkers bezig waren op dat moment van deze ramp? Dank u wel. Ja, dank u wel. Staat u mij dan toe om van achter naar voren de vragen te beantwoorden? Dus dan ga ik de vragen van de heer Hiwat nemen. Ten aanzien van de ordening, het is breed uitgemeten dat de ordening eigenlijk een doorstart zal maken. En ik wil mij... Eigenlijk wil ik hiermee volstaan dat dus nu het eigenlijk waargemaakt moet worden dat, weet je, dat er een herstart is, dat fouten die misschien gemaakt zijn, dat datgene wat misschien geen aandacht heeft gevonden de afgelopen tijden, dat dat nu wel gaat gebeuren. Ten aanzien van het aantal porknokkers die eventueel... Ik kan niet precies een aantal aangeven. Ik ben samen geweest met de vicepresident die dag, een van die dagen, voor de ramp. En het waren zeker meer dan 400 personen, mannen en vrouwen, die daar zich ophielden. En het gaat om een groot aantal, om het zo aan te geven. En dan is er een vraag over benzine. Terwijl ik hier met u bezig ben, vindt er overweer contact plaats met de leverancier en ook met mijn collega van Financiën. En ook de Hakerinbank is involved. In ieder geval, mijn collega van Financiën is bezig
met de bank en met de leverancier om tot een vergelijk te komen, zodat we vandaag liefst, zo niet morgen, de ruimte weer hebben om vrijelijk te kunnen tanken. Equipment. De politie heeft niet genoeg equipment om dit aan te pakken. En het is sowieso de bedoeling ook dat we gaan aankopen. We krijgen alvast 2 voertuigen van het bedrijf. Ik ben ook bezig, we moeten ook nog volgens mij 5 voertuigen krijgen van Fernandes. Er was een overeenkomst met de bankiersvereniging dat wij 5 aankopen en zij ook 5 doneren. Dus ik denk binnen een week dat we over deze voertuigen kunnen beschikken en dat we alvast de nood hiermee kunnen ledigen. Voor de overige vragen wil ik dan collega Matura. Ja, ook dank u wel voor de vragen. Equipment, laat me dit zeggen. En het is een, ja, of laat me het zo zeggen. Kijk, we zijn allemaal geconfronteerd als ministers, maar ook als directeuren en als districtscommissarissen met de achterstand aan investeringen. De investeringen die gepleegd zouden moeten zijn geweest in veiligheidsdiensten en handhavingsautoriteiten lopen ver achter op de realiteit. Dat is gewoon een feit. En we zitten midden in een crisis, waardoor je eigenlijk op 2 sporen moet werken. Eén is proberen toch met de middelen die je hebt, de problemen die zich aandienen in die samenleving op diverse gebieden. En die problemen zijn echt niet weinig. Op talrijke gebieden moeten we blijven aanpakken. En dat doen we ook zo goed mogelijk, zo efficiënt mogelijk met de middelen die we hebben. Aan de andere kant moet je kijken hoe je tegelijkertijd probeert die achterstand van investeringen in te halen, zodat je blij bent. Het zal nooit synchroon lopen, je zal altijd de achterstand hebben. En dat is ook in dit geval. Want je gaat heel specifieke voertuigen moeten hebben om die, eigenlijk moet je specifieke, dat zijn de voorschriften. In mijn gebied moet je hele, zijn er voorschriften welke voertuigen je moet gebruiken om die mijn te bereiken. Want als je dat niet doet, heb je veiligheidsproblemen. En zeker bedrijven die internationaal opereren, moeten voldoen aan die veiligheidsvoorschriften. Ook wij die in die mijn gaan, moeten ons houden aan die veiligheidsvoorschriften. Helaas hebben we niet echt die voertuigen helemaal, dus echt up-to-date allemaal, zo op een rij staan om te zeggen van als het gebeurt, dan pakken we het. Nog de politie, nog wij en ook denk ik de DC's niet. Maar wat we wel doen is dat wanneer zo'n tragedie zich voltrekt, dat je kan ook niet zeggen van ik heb niet, dus ik ga niet optreden. Wat we doen is binnen de mogelijkheden die we hebben zo goed mogelijk opereren. Ik ga u zeggen dat terwijl we bezig waren met dit traject, een tonner van mij die zou gaan voor fourage naar Brokkebonde over de kop is gegaan in de buurt van Paranam ergens. Nog een andere tonner is betrokken geweest bij een aanrijding. Maar goed, je moet doorgaan, je onderzoekt, je gaat door en je kijkt naar hoe je andere voertuigen, gelukkig geen ongelukken, maar het remt jou wel, dat de weinige middelen die je hebt, dat die betrokken raakt. Maar we proberen en we gaan het blijven doen. Met betrekking tot de zichtbaarheid, terecht heeft u in de mijn zeker het leger niet gezien. Ik weet dat de politie er wel was, onder leiding van de operationeel commandant. Misschien niet op de plek waar u bent geweest, maar ik weet dat zij er waren. Maar het leger was er niet, omdat we onderweg waren met de Franse delegatie die we zouden brengen tot een. En we waren bezig met de tweede lijn, want Defensie heeft de ondersteunende taak. Dus wij ondersteunen NCCR in de search and rescue. En wij ondersteunen de politie in de openbare orde en veiligheid verhogen. Dus we waren op andere gebieden bezig om te kijken hoe we zichtbaarheid zouden vergroten. Maar misschien hebt u inderdaad niet gezien waar u bent geweest, militairen en politie. Ja. Maar we hadden wel mensen in de omgeving. Ja. Mag ik? Gaat u eerst.
Ja, een kleine aanvulling ten aanzien van de zichtbaarheid, de uitdaging daarbij, is dat de menigte zeer provocerend bezig is als ze de politie zien en de militairen. Dat heb ik meegemaakt de avond toen ik daar was. En het was niet mooi. Echt waar. Ja, en dan die vraag over waarom nu pas een persconferentie. Ja, wat zegt u? Ja, ten aanzien van vrijgave van de lichamen. Dat zal gebeuren na identificatie. Dus het Openbaar Ministerie zal daartoe zeker op een gegeven moment wel toestemming geven. Dank u wel. Zijn hierbij alle vragen beantwoord? Nog één laatste vraag die beantwoord moet worden. Ja, kunnen we het even dan samenstellen dat het in één keer... MZ moet nog antwoord. Oké, dank u wel. De vraag was dus, wat houdt psychosociale zorg in? Wanneer praten we van psychosociale zorg? Laat me dit toch wel heel kort en simpel uitleggen voor de gemeenschap, dat bij elk event, zeker unhappy event, of het nou een aanrijding is of een verdrinking, zijn er twee groepen mensen. Oké, misa probeer fu broke instranato. Te wang situasi sap di no shwiti, di unulek libisma, de ap tu groepsma, i ap awang groepsma sang emek asanbi, ma e verwerking en kan go gewoon doro nang e libi. An no e ap wang bepaalde invloed tap a Libi en a Urokofu asma. Maar je hebt een traggroep die ook toe kan in verschillende gradaties, die worden beïnvloed door Asani Sampsa. Denoma Sribi, denoma Nyang, denoma Dringi, de Kree, denoma Mopo Uiting. Ze kunnen niet verder met hun leven. Dan zeggen we, die mensen hebben hulp nodig. In onze Maron gemeenschap hebben we structuren en or uabi fasi fa u e roko nanga den soort sandati u ab u traditioneel gezag maar u ab ook to binnen a traditie nanga de gewoonte fu unu fasi fa we go om nanga den sandati bate yu shitaki an no e roko an no e yepi asani ab toch invloed tap yu libi da we taki da yu abi yepi fan uru fu dorosi. En dat is dus de psychosociale begeleiding die wij aanbieden. Dus wij geven een begeleiding aan jepi te de eigen fasi no euroko. Dat uan jepi, dat we wan jeside fu arki, maar ook to luku ef professionele sma di scoro fu jepiu nanga a verwerking fu asani samsa, zodat so you kan godoro nanga you libina a normal fasi. Dank u wel. Dank u wel. Zijn alle vragen beantwoord? De minister, voor het laatste woord, want dan gaan we hierbij afsluiten. Dus die vraag over die persconferentie. Een persconferentie is een informatiemoment. Maar we hebben meerdere informatiemomenten gehad. Twee keer in de Nationale Assemblée. Ik heb zelf ook bij een medium een interview afgestaan. En zo zijn ook andere collega's met de pers in contact geweest. Dus dat verwijt, ik weet niet als het gegrond is. Dus op een gegeven moment natuurlijk die formele bevestiging moest komen, maar eigenlijk het was wel voor een ieder bekend wat het aantal lichamen hoeveel aantal lichamen waren geborgen. Maar misschien moeten we het beter doen. Maar wij dachten, we hebben maandag, direct na het gebeurde, informatie gedeeld in de Nationale Assemblée.
Hoogste College van Staat, publiekelijk, het was live ook op de tv. We hebben dinsdag een update gegeven, ook in de Nationale Assemblée, was ook live. We hebben woensdag bij de Raad van Ministers is de president uitgebreid ingegaan, ook met iedereen. En vandaag hebben we de persconferentie, dus wij dachten van het is voldoende, maar als er behoefte is, we gaan dit ook evalueren en we nemen het mee. Dat we misschien hieruit nog beter en nog meer moeten communiceren. Dan gaan wij over tot het sluiten van de persconferentie. Mag ik de ministers, de DC's en alle overige aanwezigen hartelijk bedanken voor uw aanwezigheid en een fijne dag verder. Dank u wel.